Goedendag iedereen aan de fietssnelweg F411. Praktische locatie Klinkspoor. Er is iets nieuws of verbeterd. Dus de locatie van Hulst, niet de Klinkse Bossen, maar het tweede gedeelte werd aangepast. De route is met een nieuw soort grind. En je kan er dus doorfietsen naar de stad. Gewoon doorfietsen. Locatie Klinkspoor. Ga ik nu even naar het grenspunt hier met Hulst. Hier eindpunt F411. Kom en dan de Klinkse Bossen, dus geen fietspad. Ja, je hebt er wel een bospad, maar bon, bijzonder lastig, wel mogelijk met de MTB-fiets. Dus hier welkom in Nederland. Zo, ik ga nu rechtstreeks naar het tweede stuk. Dat heb ik hier gedurende 2 kilometer. Hè. Zo, ik ben hier aan het eindpunt en dan komt het vernieuwde stuk. Nog even de kilometers, dus de kleine 2 kilometer, dus door het bos. De andere kant ook nog 2, dus men spreekt van 4 kilometer van het grenspunt tot Hulst stad. En dan hier de linkerkant, dus de oude spoorbaan, hebben ze nieuw grind gezet. En zie nu even het verschil. Ja, de route had al de breedte van de F411. En ook het belang voor het woon-werkverkeer, maar ook voor mensen die altijd in België moeten zijn met de fiets, kunnen nu ook wel vlotter van Hulst stad vertrekken naar de F411 en zo de aansluiting met Sint-Niklaas station. Kijk, deze locatie hier was een van de slechtste verbindingspunten. Bon, er zijn er ook wel nog verder die hier aanwezig waren. Kijk, het is in orde gebracht. Je kan dus rustig doorfietsen. Goedemorgen. Het is goed voor de gezondheid, even dergelijke boswandelingen. Hier heb je dus ook plaatselijke informatieborden, zoals dus deze info. Spoorbaan Hulst Sint-Niklaas. Hier kom ik aan de exit of entree. Zo, dat was even de voormalige spoorlijn Sint-Niklaas-Hulst. Natuurlijk hebben we nog verbeteringen nodig op de locatie van de Klinkse Bossen.